Liekers Jerry Massem. Sneun en snijn moet op dit veld keerst worden. Het is draineerd, maar nou je keerts is net het waan. Toch houden ze vertrouwen. De berichten van het weekend lieken heel goed. Elke dag is weer roos. Maar ja, het draait nou ook weer. Maar ja, we gaan toch terug naar de voorbereidingen. En we hopen dat het morgen wat droog wordt. Tenminste, dat berichten zo binnen. En er wat zin erbij komt. Dan kan het nou wat aardroegie. En dan maar we morgen maar wegzien hoe het dan ligt. Maar op dit moment heb ik er geen nood mee. Het type losspel van Jorwert is van de week al 2 keer net trogien. Dat is met name spijtig voor het publiek natuurlijk, want die bereiden hun voor. Die willen graag naar Jorwert daar. En dan krijgen ze hem 6 uur te zien op een website dat het niet droog gaat. En ja, dat zijn altijd drege beslissingen. Zat het nou liek het stuk Bohemia Joen Woltrog. Wanneer zie je met stik zingen in de rain, maatje? Daar denk ik niet over. Dat is de lijstcommissie die dat beslist. Die komt mooi voordraag. Door al het ruimwetter is de groen dwaaltrowierd. Het wetter kan kwalijk voortkomen. Het wetterskip Friesland zou geen problemen te hebben met het hege wetterpeil. Ze kunnen het wetter goed kwijt op een Waardzee. Boeren hebben orenproblemen. Ze krijgen haar woord kwalijk van het loon. Het weet heel van het loon wezen matten. En dat is net in alle gevallen slagen. Het waren de gevolgen van de kwaliteit. Het graan moet zo snel mogelijk goed geconditioneerd worden. Dus we rondrogen naar 15%. En dat is ook voor schimmelvorming en dat soort dingen. Dat moeten we ten alle tijde zien te voorkomen. Wat nou nog stiert, is net waar. Qua kwaliteit is de kwaliteit natuurlijk wel achteruit lopen. Maar voor de voersector kunnen we er nog steeds, is dat nog steeds allemaal te verkopen. Al in het opbrengst leger wezen. Pas verwacht het net dat de prijzen van een balen er toch omheen gaan.